De maand voor mentale gezondheid is afgesloten. Uit cijfers van het Bureau voor Openbare Gezondheidszorg, BOG, blijkt dat 1 op de 5 jongeren in Suriname worstelt met mentale gezondheidsproblemen. Diverse instanties, waaronder CARICOM Youth Ambassadors en gezondheidsorganisaties, werkten samen aan bewustwording via verschillende initiatieven. Aandacht werd gevraagd voor stigma, de noodzaak van meer toegankelijke zorg en het belang van praten over mentale problemen. Jongeren vertelden openlijk over hun ervaringen, waarmee ze anderen inspireerden hulp te zoeken. Ook werden cijfers gepresenteerd die wijzen op een toename van depressieve klachten en stress onder de jeugd. Volgens de organisatoren is mentale gezondheid geen thema van een maand, maar een voortdurende zorg. De afsluiting markeert geen einde, maar een nieuw begin in de strijd voor mentale veerkracht.